Meer dan 1 miljoen komkommers zet Hartman in Sijsbierum alle weken op de Nederlandse merk. Daarvoor moet de temperatuur in de kossen gemiddeld 24 graden wezen. Dat betekent dat er op de lange vroegsperiode nog wel 2 keer zo volle gas gestookt worden moet om de kosten op die temperatuur te houden. Nou, ik schat hem zo in tussen de 150 à 200.000 euro, wat wij deze maand in vergelijking met vorig jaar meer kwijt zijn. En betekent het echt dat de groenten duurder worden? Nou, dat is juist het tegengestelde. Omdat het zo koud is, eet men in feite minder komkommers of andere frisse groentes en blijft men wat meer aan de erwtensoep hangen. Dus het heeft juist nog een negatieve invloed op de markt ook. En als je dat dan bij elkaar optelt, wat voor financieel plaatje komt eruit? Moeilijk in te schatten, maar dat kan dan wel eens het dubbele worden. Ik kan wel eens een keer naar een ton of 4, zelfs tot 500.000 lopen. Ja. Voor eerst had de financiële malaise nog geen gevolgen voor een groot bedrijf als Hartman met 450 meewerkers. Maar Hartman is wel benauwd dat de hoge gasprijzen de nekslag wezen kunnen voor een soort lietse bedrijven. We horen natuurlijk wel in de markt dat de mensen niet vrolijk zijn. Er zijn natuurlijk ook een heleboel bedrijven, zeker door de slechte jaren van de afgelopen tijd. Je hebt de EEC-affaire gehad, noem maar op, je hebt de crisis gehad. Dus het vet wat een beetje op de bedrijven zou moeten zitten, zijn toch bij een heleboel bedrijven al wat weggevallen. En dan komt dit nog eens een keer overheen, dus die worden daar niet vrolijk van.